Deelnemers, start vrij. Voor de eerste keer Breeders' Crown Geweld maken we ons op voor de troostafdeling. Driejarige Hengst en Ruins. 8 gaan zich opstellen achter de startauto. 2 rijderswijzigingen. De 4 Cruise Control, nu met Hugo Langeweg senior. En de 8 Chris Liebert en André Bakker. Het is een vrij open koers zonder duidelijke favoriet. Veel gespeeld in ieder geval toch de 5 Celtic Boco met Rob de Vlieger. Ondanks dat hij toch in het interview enigszins terughoudend was. Een plaatsje zou voor hem al mooi zijn. We gaan kijken wat dit brengt. Nog 100 meter. De 50 meter nog. De start is gevallen. De paarden zijn onderweg. Koos Zwageman vertrekt als een pijl uit een boog. En dat doet ook paard nummer 4, Cruise Control. Galop paarden voor Cha-Cha-Cha. Galop nummer 3. En die werd uitgeschakeld door het comité, de 3 Cha-Cha-Cha. En we gaan door de eerste bocht op weg naar de overkant van de baan. En Cruise Control bewijst vandaag vanuit, van achter de auto vandaan te kunnen voortrekken. En neemt het veld op sleeptouw. Cruise Control lengte voor op de tweede plaats Koos Zwageman. En derde ligt Cash Renka, goed gestart. Achter deze deelnemers komt aan de buitenzijde naar voren Cannavaro Toscana. En achter Cannavaro Toscana, die met grote stappen nadert op de koploper Cruise Control, volgt dan de hele rest, waarbij de strijd om de kop zich nu los gaat ontbinden. En we gaan de bocht door met Cannavaro Toscana, die een lengtevoorsprong neemt op Cruise Control. Kan stuivertje wisselen worden. We gaan even kijken hoe deze twee toppiekeurs dat oplossen. Langeweg senior vindt het wel prima om een stukje gebracht te worden door John de Leeuw. Maar komt er nu toch weer gauw schuin naast. En gaat dan denk ik de leiding weer terugpakken. Hoewel Cannavaro Toscana zich niet echt lekker terug laat nemen. En daar kan John de Leeuw dan ook weinig aan doen. Paarden komen in de rechte lijn voor de tribune met Cannavaro Toscana. Op de tweede plaats Cruise Control. Langeweg senior kiest toch weer eieren voor zijn geld. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde nog altijd Koos Zwageman. Achter Koos Zwageman is het Cash Renka, opening 16-8. En het eerste paard aan de buitenkant is Celtic Boco, die geen voordelig parcours krijgt. Celtic Boco is de ideale gangmaker voor Chris Liebert. En aansluiting is er ook. En die gaat nu naar het tweede spoor voor Castleton VS. Paarden ronden de bocht, gaan op weg naar de overkant van de baan. En het moment is daar voor Cruise Control om met tweede spoor weer in te gaan. En tot schuin naast de koploper te komen, Cannavaro Toscana. Cannavaro Toscana, Cruise Control op de tweede plaats. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde Koos Zwageman. Aan de buitenzijde Celtic Boco. Achter Celtic Boco het laatste drietal met Cruise Control aan de buitenzijde van Cash Renka. En aansluiting is er daarachter ook nog voor Castleton VS. Mooie koers als we op weg gaan naar de laatste bocht en veel paarden nog met kansen. En wie wordt daar dan afgeschoten aan de buitenkant? Dat zou dan Chris Liebert kunnen zijn, die daar in 5e/6e stelling meetrok. En die vliegt nu het hele veld voorbij met André Bakker. En met die twee paarden, die imposante paarden van Stalbot, die vandaag eerder reed, lukte het niet. Maar kan dan de outsider Chris Liebert wel de eerste viool gaan spelen? Het lijkt er op dit moment wel op. Hoewel ze vanuit het achterveld nu toch naar voren komen, maar nog lang niet in de buurt zijn van de koploper. Want dit lijkt een schitterende demonstratie te worden van Chris Liebert, de zoon van Okerberg, met een grote voorsprong. André Bakker heeft het in de tast. Maar dan, daarachter waait het veld uiteen over de volledige breedte. Castleton VS is goed naar voren gekomen, helemaal aan de buitenzijde. Ook Celtic Boco, precies zoals de vlieger aankondigde. Maar wat een makkelijke winnaar, Chris Liebert. De 8 is de winnaar voor de 7 en op afstand de 5 voor de 4.